Het Talmahuis in Veewarden is tot 20 december dicht vanwege coronabesmettingen onder het personeel en cliënten. De vraag hoe het virus binnenkwam is in het Talmahuis is nog net beantwoorden. We zien heel veel besmettingen in het land, ook in Friesland. En op dit moment is het gewoon zo groot dat het ook een vraag is die niet meer uitvoerbaar is. Dus het is helaas. De verspreiding van het coronavirus neemt in rap tempo toe en dat zorgt voor grote problemen. Het probleem is dat we met name zien dat onze medewerkers uitvallen met corona. Dus we hebben op dit moment meer medewerkers met corona die uitvallen dan dat we cliënten hebben. En dat is Friesland breed een groot vraagstuk. En ja, het is natuurlijk zo dat we de medewerkers keihard nodig hebben om de continuïteit van zorg te kunnen waarborgen. Dus naarmate er meer medewerkers uitvallen, ziek door corona, hebben we echt een groot probleem in het Friese en ook in het land. Om verdere verspreiding van het coronavirus in het Talmahuis voor te komen, had de kwadrantgroep, waar de locatie onder valt, besloten om het hele gebouw te sluiten. Bezoekers binnen voor eerst net meer welkom en dit had grote impact op zowel het personeel als de bewoners. Maar er zit wel een reden achter waarom de voor een totale sluiting kezen is. En net voor Wikileaks een afdeling. Voor mensen met dementie is het belangrijk dat ze bewegingsvrijheid hebben. Dus op het moment dat we mensen vastzetten in een kamer, dan leidt dat tot gedragsproblemen. Dat leidt tot geen goede kwaliteit van leven. Dus om die reden hebben we gezegd van we willen maximaal investeren in maatregelen die enerzijds respect doen aan veiligheid, maar anderzijds ook ruimte geven voor mensen om die bewegingsdrang die er toch is, ruimte om te kunnen bewegen in het gebouw, om die overeind te houden. Net sinds alle beperkingen, wordt er nog wel het een en oor organiseren voor de cliënten. Onze medewerkers die spannen zich in om op huiskamerniveau activiteiten aan te bieden. Dat betekent dat onze medewerkers wel zijn naar die huiskamers toe gaan om in ieder geval op groepsniveau dingen te kunnen aanbieden. En er is dus zeker aandacht voor, maar ja, wel op de maat van het moment van nu, waarbij we toch beperkingen hebben. Na je weken wordt de situatie geëvalueerd en zullen zien hoe het verder gaat na 20 december.